Ik ben Gerrit de Vries en ik ben 12 jaar oud en ik ben hier in Minneske. Ik heb in mijn buisje dit kraaltje gedaan, want dat betekent heel veel voor mij, want ik heb een tumor, hersenstamkanker dus. Ik heb een behoorlijke ziekte achter in de holle zitten en dat is ongeneeslijk. Dus elke dokter die probeert wat om een medicijn te vinden, maar dat is gewoon net mogelijk. Want je kan er gewoon net beter om worden en ik kan net echt heel oud worden. Dus als je een paar kan beppen, dat zal ik net worden. Dit kraaltje vind ik heel erg belangrijk, want daar heb ik deze hele grote kralenketting voor. Ik zal hem even nu lezen wat dit al erin houdt. Die gele kraaltjes is voor een CT-scan. Bij heel veel van hingen, dat ben deze room. Die is voor elke bestraling. Ik heb 6 weken lang, elke werkdag heb ik een bestraling gehad. En deze leeuwkes, daar heb ik mijn masker van maken. En dat is deze. Dus ik kan deze even oppakken. En dat is deze. Ik kreeg deze, bij elke bestraling kreeg ik deze op. Ik kan alleen nog praten als je net heel strak zit. En ik kan alleen nog ademen door mijn neus. Ik heb hem het liefst gewoon als decoratie. En om te laten zien van hoe ben van nou, dit heb ik al mooi maken en dat heb ik al mooi maken. En wat zo'n masker erin houdt. Als tweede heb ik in mijn buisje een Lego Technic blokje. Want toen ik net naar school kwam, ben ik heel veel met Lego bezig geweest. En ik heb een heel groot, mooi ding maken en dat laat ik je ook even zien. Dat is deze grote trekker van, nou ja, dat kan je wel zien, helemaal van Lego Technic. Ik hoor net meer zo van dat Lego City spul. Hoe ik me nou voel, ik voel me echt hartstikke goed. En daar ben ik super blij mee. Ja, ik weet dat ik het heb en ja, ik ging gewoon voor de morgen gewoon een normale ding. Want als je een hele dag op de bank leest, dan begin je er juist toe te denken. En dat, ja, ik hoef er net een heel drama van te maken. En ik steek gewoon heel positief en sterk in de school. En dit is mijn DNA.